Het gaat om mensen die juster benzine tankt hebben bij Thank You in de Westereen. Deze man wie een van harren en zit nou bij een stikkende auto. De motor die begon helemaal in toeren te zakje. Nou, ik denk wat dit is, heel jachtjes. En ik zit op een centrale as. En dat weer net nodig, want op een gegeven moment wordt het maar 70 kilometer. Dus alles vliegen om je zin, hè. De grote tank van het station is van de middag leegpompt. Uit onderzoek had niet dus kunnen blikken wat de oorzaak is. We hebben in de eerste plek een heel soort wetterhond. Zoveel wetter dat uiteindelijk het systeem wat de benzine en het rijnwetter op een tankstation van de Kraaskiert verstoppen raken is. En daardoor is er zoveel wetter op het terrein komen dat het aan de andere kant eigenlijk via een lek in een buis naar binnen doen is. En daar is het eigenlijk misgaan. Vervelend voor het bedrijf, maar vooral voor de klanten. Want als dat wetter een keer in de tank zit, is het een soort werk om het weer goed te krijgen. Nou, allereerst natuurlijk de tank leegheljen. Alle benzine eruit. En de tank van binnen skiermaatje. Vervolgens maar we de leiding ook even terugspelen, omdat er ook vocht in de leiding komt natuurlijk en in de filters. En het injectiesysteem, dat moet skiermaken worden. Duurde grap, denk ik. Dat kan wel in de papieren erin, ja. Ik moet weten waar het betaalt en ik betaal het net, want de miskul net. En ik ga je al 40 jaar tanken en nooit wat horen. En ik verwacht je gewoon dat deze mensen zich solidair optreden en gewoon betaal je. Het bedrijf zei dat ze de skeer vergoedje zullen. Nou, wij zijn uiteindelijk hier weer van verzekeren. Dus we hebben al contact met onze verzekeraarhond. Maar in principe dekken wij alle skeren die dit van die klanten veroorzaakt hebben. We hebben ik mooi een garagebedrijf uit de buurt daar al contact. Daar ben onze meeste keer intern druk mee bezig.